146, jullie mogen doorrijden met A1 aangezien de ruit ook vol zal zijn. Zeg maar dat het al... Ja, we hebben het gezien. Doe het toch niet, maar de Kersenbaan. De Arnhemse weg. Er zijn overal met werkzaamheden bezig. Oh. Dus ik ga de gok er even niet nemen. Kersenbaan. Met de A1 inderdaad? Die bewoog die persoon. Okay. Ik kan die mappen ook ergens anders neerleggen. Als die, Oh, die heb je... Ja, die heb ik om die reden uit de kaartenbak gehaald. Staat erbij, dus we hebben een beste klap hebben gemaakt. Waar is het UMC ongeveer van Leusden, als het wel wat ernstig zou zijn? Een kwartier rijden. Net zo ver als het Meander qua tijd. Okay. Dan zit hij zo op de snelweg. Die kant helemaal, dan rij je via de andere kant. Ja. Even een zittrapje doen als we daar zijn, maar even niet vergeten. Ja. Dat valt dan niet mee. Ik zit zelf aan de telefoon. Zet even dicht. Ik doe wel even zitten, ja? Yes! 146.
Slachtoffer zit en is bij kennis. Slachtoffer bij kennis. Dank je. Ja.